altijd weet wat weten. Hoe zit dit en hoe komt dat? Ik fiets de vrouw die vroeg maar vragen. Antwoord krijg ik alle dagen. Volle je met weet wat weten. Zocht dan kan hij weet wat. Weet wat. Ik ben hier bij de Bennenbregen op een pijn, want groep 3 en 4 hadden wit wat vraag. Kom. 3 en 4. Leuk. Wat zou dit keer wezen? Hey, jongens en famkes. Hoi mensen, Marieke. Hoi. Hoi. Wat zit je hier gezellig in de kring? Piet je maar kort te kletsen en te jongen. Nou, wat leuk. Maar Jim, heb ik de wit wat vraag, toch? Ja. Nou, wie had hem? Toch. Eens even zien. Nou, vertel. Als mensen net goed jaren kennen, kan ze dan goed praten? Wat mensen net goed jaren kennen, kunnen ze dan wel goed praten. Hé, ja. Want als het binnen wist, dan moest hij heute men wel verstaan kennen, anders leest ik net praten. Nou, dan zit ik nou een kleptop vreeg je weg kennen, maat. Ja, Marieke, hier. Hoi, kleptop. Hoi. Als het net goed jaren kist, Ja. kinst dan wel goed praten? Eendrachten is een squalle waarin dit net goed jaren kennen. Misschien master heen. Oké, en hoe heet die squallen? Dat is de schelp. Eendrachten, schelp. Ging daarheen. Nou weet ik nog een heel leuk kringspeeltje van Jim. En dat werkt zo. Ik fluister je aan een zin, bedijnd eer. En dan maak je hem dat zo terugfluisteren. En als ik dan weer rondkom met het antwoord op de wit wat vraag, wil ik graag van je weten wat voor zin ik nou in fluisteren ga, ja? Ja. Snap je hem al hier? Ja. Oké. Hoi. De Lietse schelp. Schelp is Fries voor schelp. Schelpen vind je op het strand. Maar wij hebben ik 2 schelpen. Schelpen. Op deze squallen zit onder oren band die het net goed jaren kennen. Mooi naam we dus voor deze squallen. Wat doet hij hier voor hier? Kom, we gaan zachtjes naar binnen. Wij zijn weer op school. Een goeie morgen allemaal. Hoi jongens en famkes. Ik ben Marieke. Goedemorgen, Marieke. Wat gezellig dat jij hier bent. Ja. Maar juf, Ja? wat doe je al hier met je hand? Ik ben aan het gebaren. Want op de schelp zijn er kinderen die hebben problemen met het gehoor en ook problemen met het praten. En daarom gebaar ik. Ik leer de kinderen praten met gebaren. Dus een soort gebarentaal. Nee, het is geen gebarentaal. Gebarentaal is voor dove mensen. En deze kinderen zijn niet doof. Als de kinderen woorden leren, dan gebaar ik erbij. En als ze een nieuw woord weten
en begrijpen en ook zelf kunnen zeggen, dan gaat het gebaar weg. Maar wat gezellig dat je hier bent. Je mag wel even komen kijken. Ja? En daar staat een stoel. Oké. Oh, kijk eens. Tarvion, wat zie jij daar? Een paddenstoel. En Beer, is de paddenstoel groot of is de paddenstoel klein? Klein. De paddenstoel is klein. Op een grote paddenstoel, rood met witte stippen, zat kabouter Spillebeen heen en weer te wippen. Krak zei toen de paddenstoel met een diepe zucht. En 2 benen vlogen, ja, hoepla, in de lucht. Goed zo, hebben jullie goed gezongen. Keurig. Ja, Esmee ook, heel goed gedaan. Allemaal hebben jullie het goed gedaan. Maar nu, Niels, gaan wij werken. Moet je goed luisteren wat ik zeg. Zal ik even kijken? Als Ik dat roep wist, je naam. jest helemaal niet. Nou, wat zei ik? Als je slechthorend bent, wat de stikkers wat ben je binnen, kist nog wel wat jaren. Zoals de radio of de tv die het loert ongestit. Het liekt het een beetje als was het jest als het wetter in eren. Laat zwemmen. En het klinkt dus niks zijn. Nog een skofke gaat dat niet uur. Maar het is net fijn. Maar bij slechthorende ben gaat dat net door. Maar juf, waarom praat jou terug op een microfoon? Ik heb een microfoon voor de slechthorende kinderen die hier in deze klas zitten. Benjamin is een slechthorend jongetje. Ik zal hem even roepen. Benjamin, Benjamin, kom maar. Mag je het even laten zien, jouw hoorapparaatje? Benjamin heeft 2 hoorapparaatjes. Hier 1 en hier 1. Achter zijn oor. En aan dat hoorapparaatje zit een schoentje. En 's morgens, als Benjamin op school komt, krijgt hij dat schoentje aan zijn apparaatje. En dan doe ik de microfoon aan en dan hoort Benjamin mij veel beter. Hè, Benjamin? Ja, goed zo. Mag jij weer zitten. Kijk maar. Als het praat, haast een taal nodig. En de eerste taal die het leest, is de taal die in heute met ek praten. Die memmetaal. Toen praat me mij, ik praat me dij. Vertel daar mijn verhaal, het liefste in mijn eigen taal. Dat is mijn memmetaal, die het bij mij. Dat stomme huiswerk, altijd weg. Het is echt vies te volle. Ik praat in Engels, Frans en Duits. Dat krijgt net in de holle. Ik klap de boeken dicht, nou stoppen. Ik in de stad in lekker shoppen. Maar ben ik in het boeteloon, dan is het een verhaal. Dan praat ik in een vreemde taal. En dat is voor de meesten die er ben je heel gewoon. In Frankrijk is het oui en non, dat klinkt nog wel begrepen. En op vakantie viel ik mij dat echte Franse type. Dus hard zat altijd Friesland poppen, maar ik wil echt in Frankrijk shoppen. Ik chat maar uit, ook krabbels mij. En ik lees die verhaal, wij praten in computertaal. Dat is al zo gewoon, dat is gewoon, dat jij
Bist du je naar je pijs? Hallo, greets from Marieke. Ik ga daar nou correct krabbelen. Om mij dat wel wat lieken. Ik in de stad in lekker chillen. Zil wij te shoppen, wat we willen. Ik zong voor die, ik zong een lied. Dat ken in Else taal. Vertel een muzikaal verhaal. Muziek, dat is de taal die stof verstiert. En daarom zong ik nou, ik zong een lied. Dat ken in Else taal. Vertel een muzikaal verhaal. Muziek, dat is de taal die Del verstiert. Achter deze deur werken de logopedisten. Moeilijk woord, hè? Logopedisten. Had misschien op school ik wel eens bij een logopedist geweest. De logopediste helpt als je problemen hebt met praten. Een van de logopedisten Jirre heet Sjoke en ze had correct Benjamin uit de klas hellen. Dus even zien wat ze doen. Die doet het. En die? Doet hij het ook? Eens luisteren. Hoi, Hoi Marieke. ik ben wel nieuwsgierig wat je me doet. Met Benjamin moet ik eerst altijd even de apparaatjes controleren om te zien of ze het nog doggen en of de batterijen het nog doggen. En daarna doen we meestal een speeltje. Oké. Zullen we beginnen, Benjamin? Mag je op de stoel gaan zitten? Ja. Maar Sjoke, kunnen ben die het net goed leren kennen, wel goed praten leren? Ja, dat kan zeker wel. Maar de band moet er wel wat meer voor doen. Want omdat ze het net goed jaren, kun je het echt net altijd goed verstaan. Voor Benjamin is het bijvoorbeeld heel moeilijk om het verschil te jaren tussen de b en de v. En daar doen we dan nou even een speeltje mee. Ik heb hier een plaatje van de beer. Ja. Dit is een plaatje van de veer. Heel goed. Doe ik het nog een keer? Oké. Dat was goed. Heel goed gedaan. Leert Benjamin nou liplezen vandaag? Ja, vroeger heette dat eigenlijk liplezen. En nu zei men dat dat spraakaasjen heet. Benjamin kon om mijn lippen zien wat voor klanken ik nou maatje. En daar moet hij heel goed op letten. Ja. En als dat nog heel moeilijk is, dan gebruiken we er nog een gebaar bij. Bijvoorbeeld, dit is het gebaar voor b en dit is het gebaar voor v. Zullen we eens kijken of Marieke het ook kan? Moet Marieke goed kijken naar jou? Is dat goed? Ja, hè? Heeft Marieke Gelukkig. heel goed gedaan. Benjamin, de juf, die deed zo. Wat is dat? Oh, is dat werken? Oh, en wat is dan praten? Het gebaar voor praten wordt wel sadien, ik wil van vertellen, of sa. En schreeuwen? Die kist ook denk ik wel. Dat is wel een bekend gebaar. En zongen? Het gebaar voor jongen is zo, hè. Ja. En lezen? Het gebaar voor lezen is sa. God, het is wel moeilijk om die gebaren te leren, of net? Ja, maar eigenlijk hoeft Benjamin de gebaren echt net te broeken.
Het is eigenlijk meer de bedoeling dat wij de gebaren gebruiken, zodat Benjamin en de orenbeen het ook beter kunnen begrijpen worden en beter onthouden kunnen. Computertaal, memmetaal, pistetaal. Minke. Hoi Minke, wat bist lekker aan het roeien? Ja, fantastisch hè, lekker op het water. Hoe praten bisten nou eens met elkaar? Ja, dat is heel verschillend. Je kiest misschien bij die eigen huisdier, bijvoorbeeld een hoen, als hij blij is, dan kwispelt hij. En een kat, als hij zich fijn voelt, dan spint hij. Ja, per beest is dat wat verschillend. Maar dolfijn, dat is wel heel bijzonder. Ze denken eigenlijk dat die nog het meeste taal hebben die het op ons menselijke taal lijkt. Dolfijnen hebben heel soort verschillende geluiden, geklak en gechirp. En ze gebruiken ook combinaties van die geluiden, zodat wij in een zin verschillende woorden gebruiken. Dus misschien kunnen ze dat ooit ontcijferen en dan soms die met dolfijnen praten kunnen. Hey. Nou, deze reekstaartbaakjes die hebben ik wel een hele bijzondere manier om contact met elkaar te houden. Misschien herstel ik wel toen stoel iets dat zo'n lang vlagje op een fiets hoor. En dan kon je met hem goed zien waar je wist. Nou, die reekstaartbaakjes die leven in het wild, in gebieden dat heel heeg gas is. En om elkaar dat goed in de gaten te houden, hebben ze altijd het stutje omheen, rug omheen. En dan weten ze altijd precies van elkaar wat ze binnen. Oké Minke, bedankt. Ja, hoi Marieke en tot een keer hè. Vies het leuk om de foto's te bezien van deze witwat? Zoek dan op www.witwat.nl. Kies er ik het liedje nooieren of een nice speeltje doen. Ik zal eens vertellen hoe het op de schelp weer. Hey, jongens en famkes. Nou, ik ben benijd dat je met fluisterspeeltje ik al maken ha en dat je weet wat voor zin eruit komen is. Waar wie ik weer de laatste? Oh, Gerrit, wist je de zin nog? Ja? Binnenbregen witwat. Binnenbregen witwat. Nou, het wie eigenlijk witwat is bij Binnenbregen, de Binnenbregen. Maar het is haast goed. Je hebt wel goede dingen, vind ik, hè? En zelfs heb ik het antwoord op de witwatvraag voor je. Ben die het net zo goed jaren kunnen wel goed praten, maar ze moeten er wel volle meer verdwaan. En daar helpt de logopediste ze bij. Door bijvoorbeeld taalspeeltjes of oefeningen maar ze te doen. En om elkaar beter te begrijpen, gebruiken ze daar ik gebaren als ze praten. Nou, zal ik nog even een foto van je maken? Kan je maar hier maar even heen. Hier bij het middelste groepje, wat bij de tafel, zo krijg je hem er net op. Zeg maar witwat. Witwat! Dank je. Zo, hij heeft dat al je voor mij maken. Dit had dit hier beter worden. Dank je.